Ijsgat in Oostbrug. Hier kunnen we schaatsen spelen. En nog veel meer. Wat ik vind van schaatsen, ik vind schaatsen heel aangenaam. Ik vind het een ideale sport voor in de winter. Ik kom nu zelf toevallig uit België, maar net over de grens. En ik schaats op het moment dat we kunnen in de winter al eens schaatsen. Zeker op natuur, dat is toch zo leuk. Je kan ook ijshockey erop doen en zo. Ja, ik vind het ook wel leuk. Je kan uitglijden, maar het is leuk om op te schaatsen. Ja. Het is heerlijk in de buitenlucht zijn en lekker uitleven. En dat is ideaal. Oké. Om alle spiertjes weer los. En daar doe je het voor, hè? En je wel een keer je gedachten verzetten, heerlijk je hoofd leegrijden. En dat is de bedoeling van de sport. Ik vind het hartstikke leuk. Alleen ik kan het niet zo goed. Dat is jammer. Ben je al vaak gevallen? Ja, heel erg vaak. Oké. Doei.